bidden. Interessante, agradecido, tata. O Heilige Vader, wil u bedanken, Vader. Que nós porta junto aqui na awe democratie oração. Zodat we hier samen kunnen zijn in uw gebedshuis. Pessoal, tata, no momento na que preparamos coração. O Vader, bereid ons hart op dit moment. Assim, Senhor, que tudo qual que tu me lugar nos por recebido. Zodat al hetgeen wat vandaag gebeurd werd van u kunnen ontvangen. E tudo qual que nos escuta. En al hetgeen wat wij horen. Que nós vamos poner em prática. Zodat we dat ook in de praktijk kunnen brengen. Dank je, tata. Dank u, Vader. Nos agradecido. We danken u. In nome de Jesus. In naam van Jezus. Amen. Amen. Goed, neemt u plaats alstublieft, neemt u plaats. Hartelijk welkom. Ik vraag u om de persoon die naast u is, om even uw handen uit te strekken en te zeggen, hartelijk welkom. Dat u naast u, de persoon die naast u is, dat u haar of hem welkom heet. Nog één ding. Dat u zegt ook tegen de persoon die naast u zit, God houdt ontzettend veel van u. Amen. Goed, hartelijk welkom, broers en zusters. We zijn zo blij dat jullie zijn allemaal hier gekomen om de dienst met ons mee te maken. Zoals u weet, we hebben een speciale revival, een opwekking. En broeder Steven zal vandaag met ons voor ons spreken. Een paar weken geleden is Stefan gedoopt bij Bonatisha. We hadden een campagne bij Bonatisha en Stefan is gedoopt, maar niet voor Bonatisha, maar hij is gedoopt als lid van Refugio Alivio Delft. Omdat Refugio valt nog steeds onder Alivio. Ja? Zo, ik wil Stefan vragen om naar voren te komen. En wij willen hem op een bijzondere manier welkom heten. Amen. Stefan, predikant van de gemeenschap, wil ik je hartelijk welkom heten. Ja? God zegen toegewenst. En we hopen dat u je thuis zal voelen. En je gaat ook heel veel dingen voor ons hier doen. Hè? Je gaat niet alleen maar zitten. Daarvoor ben je niet gekomen. Je bent gekomen om ons te helpen hier. Ja? Hartelijk welkom. Ja? Ik laat de churchplanter Steven ook jou ook welkom heten. En dan kom ik straks met cadeau. Ja. Welkom. Hier bij de Refugio. En Sandra, waar is Sandra? En Sandra, ook een van de churchplanters, zal ik ook vragen om jou welkom te heten. En alle andere leiders van Refugio wil ik vragen om naar voren te komen om broeder Stefan ook welkom te heten. Alle andere leiders. Ik hoef je hem niet aan te kondigen. Jullie weten wie de leiders zijn allemaal. Kom even naar voren en Stefan, Sandra, als u geeft de baby aan iemand anders. En ik mis Isaira en Maritza. Waar is zuster Maritza? Broeder Stefan, zoals u weet, altijd als u gedoopt bent in de kerk, dan krijg je altijd cadeautjes. Wij willen dat u herinneringen hebben aan je doop. Ja, zo mogen de Heer je rijkelijk zegenen. Ja. Welkom, je komt ons team versterken, je bent deel geworden van ons allemaal. Welkom. Dit zijn twee heel mooie boeken die ik samen met Steven zelf heb uitgekozen, want ik heb je gewoon zomaar gevraagd, wat hou je van? Dus dit zijn twee heel mooie boeken die je heel veel profijt van zult hebben. God zegen je en hartstikke welkom bij ons in de gemeente. Amen. Dankjewel Stefan. Op dit moment willen wij overgaan tot de collecte. Je weet dat tijdens een dienst heb je een moment, krijg je een moment
Veel geven? Grof. Je mag weinig geven, je geeft uit je hart. Daar gaat het om, toch? Uit uw hart geven. En de vraag is, wat geeft u? Wat geeft u uit uw hart? Zo, terwijl we de collecte gaan ophalen, ik roep de diaken naar voren te komen. En terwijl we de collecte gaan ophalen, dan gaan we zingen. En onze praise team gaat ons leiden in de gebed samen met de pianist. Ja? Terwijl wij de collecte gaan ophalen. Sharaska? Kaniko Frenda. Mas beniciona. Damas bendiciona paduna curisibi recebo ofrenda de amor pa sombra gran fieldad avinta guardo demostrar Dordibo diezmo, bofrena, duna turco amor, nabo Señor. Damas bendiciona paduna, curisibi. Recebo ofrenda de amor, pa sombra gran fieldad, avinta guardo demostrar, dordibo diezmo, ofrenda, duna turco amor, nabo Señor. Amen. Zullen we eerbiedig zijn? Mag ik u vragen om op te staan? Zullen we samen bidden? Zullen we bidden. Vader in de hemel, wij zeggen u dank voor dit moment om samen bijeen te komen. En zo dankbaar dat het collecte is opgehaald. En wij willen u vragen om de collecte te zegenen, dat het gebruikt zal worden om uw werk hier bij uw voetjol te ondersteunen. Leg uw handen op ons allen en wij vragen u om ons verder te begeleiden tijdens deze eredienst. Mogen wij uw aanwezigheid voelen, mogen wij, o Vader, aangeraakt worden door u en geleid worden door u. Dit is ons gebed met dankzegging in Jezus' naam. Amen. Neemt u plaats alsjeblieft. Op dit moment zullen we verder gaan met de schriftlezing. En dan wil ik zuster Violinde vragen om voor ons voor te lezen. We lezen het in Papimens en ook tegelijkertijd in Nederlands. Zo, ik laat zuster Violinde dat in Papimens lezen en dan lees ik hem in Nederlands. Zo, dan allebei gaan we lezen. Nederlands? Oh. Oké, wie wil hem... Broeder Steven gaat hem voor ons lezen in Papimens. Ik kan geen Papimens lezen. Daar word je niet goed van, daar snap je helemaal niks Ik heb al een mic. Ik heb Michael. Ah, je hebt af. Ja. Schriftlezing komt uit Johannes 11, vers 25 en 26. Ik zal het lezen. Ik ben de opstanding en het leven. Wie in mij gelooft zal leven, ook al is hij gestorven. En een ieder die leeft en in mij gelooft, zal in eeuwigheid niet sterven. Gelooft gij dat? Jesús dice, a mí de resurrección y vida, es unco quiere de mí, lo viva más que e muri, y tú es nanco viva y te quiere de mí, lo no muri nunca. Vos te quieres aquí. Amen. Amen. Voordat broeder Steven gaat preken vandaag,
Zal ik een speciaal lied weer voor u zingen? Amen. If God can take a worn out life like mine and make it whole, if He can change the water into wine, if He can raise the dead, calm the sea, give sight to the blind. It's such an easy thing to take a darkened life and make it shine. Jesus can do it all for you. Oh, He can do it all for you. He knows everything you need. He knows just what to do. You should have seen the way I was before I met Him too. And if He did it all for me, I know that He can do it all, for life was just a game for me to play all alone. A puzzle with 1,000 pieces gone, and every time I thought my picture fit, I found out I was wrong. My life was incomplete because Jesus had the pieces all alone. Jesus can do it all for you. Oh, He can do it all for you. He knows everything you need. He knows just what to do. You should have seen the way I was before I met Him too. And if He did it all for me, I know that He can do it all for you. Amen. Amen. Wil broeder Steven, Christina en u voorstellen. Broeder Steven is een dynamische spreker. En ik hoop door de genade der Heeren dat u zal gehoord geven aan het woord, als hij het woord van God verkondigt aan ons vandaag. Ik vraag de Heer om hem te salven, zijn lippen te gebruiken en hem als machtige instrument in zijn handen te gebruiken vandaag. En naast hem staan een goede vertaler, Sister Violinda Meriana. Ik vraag God ook om haar lippen ook te salven, dat zij de juiste woorden mag kiezen om naast broeder Steven te staan en te vertalen. God zegen toegewenst. Amen, amen. Oké, feliz sábado. Een gezegende Sabbat. Está contento que nos porte junto un día más. We zijn heel erg blij dat we nog een keer samen hier aanwezig kunnen zijn. De casa de Dios. In het huis van de Heer. Hermanos, escuchan bom? Horen jullie mij goed? Te para trás bom também? Ook helemaal achterin? Oké, para mim só se me diz subir um tique. Dan weet ik of ik het wat omhoog moet doen, ja of nee. Verzette woorden bom. Als het goed is, is het goed. Oké. Qual é o título de nosso tema hoje? Wat is de titel van onze thema van vandaag? Já me entende? Isso me Laat quer. me het horen. Isso me quer para tu rende participar. Ik wil dat iedereen meedoet. Como vou reaccionar? De verdade, Hoe zal je dan reageren? Nós temos Bijbel aandoen conosco. Dus als de hemel je overlijdingsakte verklaart, hoe zal je dan reageren? Oké, essa aqui é de realidade crudo. Dit is dus de gruwelijke waarheid. Oké, nós temos Bijbel aandoen conosco. We hebben onze Bijbel bij ons. Oké, agora vamos sempre orar bij igreja, Bijbel met abrir. Bedenk goed, altijd wanneer je naar de kerk komt, moet je dus je Bijbel bij je hebben en het moet open zijn. Para sombra batin com cœur com tudo que o pregador avisa. Want je moet alles wat de predikant vertelt, moet je kunnen controleren. Que é para escrever. Of het staat geschreven. Ou se você não tem uma Bijbel, vamos lá. Als je dus je Bijbel niet bij je hebt, dan weet je dat niet. Me vou bis um da quadra para avisa men também. Ik kan iets zeggen dat niet klopt en dan zeg je ook nog eens amen. Dat is de bedoeling. En dat is dus niet de bedoeling. Oké, we zijn Romanen normalmente.
Dus nee, broeders en zusters, normaal gesproken, nós sabe que o sonho tá algo muito importante. dan weten we dat onze slaap iets heel erg belangrijk is. Quando nós gosta dormir. Hoeveel van ons houden van onze slaap? Mas agora você mal cansado assim que sonho não tá baduche, Als você. je zo moe bent, is een slaap echt heel heerlijk. Depois trabalho, Na een harde dag van werken, depois escola, na je school, douche para você dormir rato. heerlijk om even een dutje te doen. Então você sabe Deus tá maravilhoso. En God is wonderbaarlijk, Você orga nós dormir. want wanneer wij dus slapen, Deus nos curva também de relax mode. dan gaat ons lichaam in een ruststand. Então nos curva de maneira shutdown. En ons lichaam stopt er even mee. Nos spieren de relaxar. Onze spieren komen tot rust. Mente de relaxar. Onze verstand komt tot rust. Então assim we curva por regenerar. En op die manier kan jouw lichaam zich weer herstellen. Assim é que o sonho tá importante. Dus onze slaap is heel belangrijk. Se nós skip sonho, Als we onze nachtrust overslaan, dan chega dia que gewoon weg, we não aguante mais. komt er een moment dat je het niet meer vol kan houden. E obrigatoriamente we curva de shutdown. En dan gedwongen valt je lichaam neer. Agora de única shutdown te kost. Waar hij er dan mee stopt, is dan de vraag. De shutdown riba kamer te bom. Kijk, want als dat nog gebeurt wanneer je op bed ligt, is het goed. Para shutdown, boy sturen ze de cruel. Maar als je in slaap valt terwijl je dus aan het rijden bent, is het een probleem. Que men die corre toma, bo sossego. Dus neem voldoende rust. Agora, dus de contexto de sonho, Dus in het kader van onze slaap, sossego, de rust, nós também aqui que o Senhor te bisa nos awe. gaan we dus kijken naar wat de Heer tegen ons zegt. Vamos comigo em Juan Jesus Ga met me mee naar Johannes 11. e nós também lezen algo importante. En we gaan iets belangrijks lezen. Ok. Oké. Dus mientras Jesus estava dando seu trabalho, Dus terwijl Jezus zijn werk deed, havia carta seguinte. kwam dus een brief bij hem. E a carta diz o seguinte, hora que ela viesse. En de brief zegt het volgende wanneer hij dus heeft geopend. Nós temos Juan Jesus, Zijn we er bij Johannes 11, versículo 3. vers 3. Ok, que carta divisa? Wat zegt deze brief? Tudo mango que ele se? Is er een broeder of zus die het wil lezen? Kiko e carta colega se Jesus divisa. Wat zegt de brief die bij Jezus is gekomen? Sim, nós tínhamos um ente Hebben we tempo het? Is atrás. iemand Dale die wil numa. lezen? Lees maar. Ok. Dus, e carta chega se que o Senhor é sunco bota estima, não olvida detalhes, é sunco é estima de malo. Dus de brief kwam bij de Heer aan en in de brief staat, degene waar je van houdt is ziek. Agora, você imaginava orgulhende carta se nem ganava. Kan je je voorstellen wanneer zo'n brief bij je aankomt? Que que lo faz? Wat zou je dan doen? Quer sentar? Zou je blijven zitten? Tarda? Zou je blijven Que que lo wachten? faz? Wat zou je doen? Bula, wat bula lanta, bij me zorgen, wat het sunco, wat estima, tá malo. Je springt gelijk op van je moet er naartoe, want degene waar je van houdt is ziek. Dus, automatisch lo curi bij. Dus automatisch rij je er naartoe. Pero algo estranho tá toma lugar aqui não. Maar er gebeurt iets vreemds hier. We zien ons bij een rato, versículo 4, een rato te 7. En daarom gaan we eventjes naar vers 4 tot en met 7. Ele diz, mas ora Jesus atende isso aqui. Ele avisa, e maleza aqui nota pa, Deze ziekte is Morto. niet voor de dood. mas para glória de Deus. Mas para a de Deus wordt glorificado door de je. Agora Jesus estava de estima Marta, não olvida, é estima Marta, isso romamo e Lázaro, que mento 3. Bedenk goed, hij houdt van hen alle drie, van Martha, Maria en van Lazarus. Ele disse, pero Lázaro estava de malo. Ele disse, ele queda quanto dia mais? 2 dias extra, verdade? 2 dias mais, na el lugar que estava de estar. Hij bleef dus nog 2 extra dagen weg. Então, depois, ele disse a seus discípulos, láganos bij Judea a trove. Ok? Depois nós vamos vai versículo 11. En nu gaan we dus naar vers 11. Ele dice, Esaki ele papia e avisa, nan nos amigo Lázaro asiquico, pega sonho. Não ouviu a palavra? Niet Pega vergeten, sonho. ingeslapen. Ok? Maar ami também lante for Kiko? Voor die sonho. Maar ik ga hem dus uit de slaap wakker maken. Então o discípulo disse, Senhor, se ela pega sonho, ele vira bom. Agora Jesus estava da papia disso, morto. En Jezus had het over zijn dood. Mas não queria que estava da papia de sossego de sonho. Ok?
Entonces sigue dice versículo 14. E ora e Jesus avisa na bom clá, Lázaro a muri. Pa vosso motivo, me tá contento com não estava tayanang, pa vosso porquere, malaga-nos vai cerca de. Ok. Dus de andere palavra, Jesus a comparar morto com Kiko. Dus met andere woorden heeft Jezus dus de dood de slaap vergeleken met wat? Com sonho. Dus morto, sonho, of sonho, morto. Dus de dood slaap of slaap de dood. Ok, pero agora tem algo importante para nós parar quieto aqui. Maar er is iets heel belangrijks waar we bij stil moeten staan. Laten we nos in versículo 17 para nos wak e condição de Lázaro. Laten we kijken naar vers 17 om te kijken wat de conditie was van Lazarus. Ok, aqui estava a sua condição. Wat Versículo was zijn 17. conditie? E de bisa, pues, ora Jesus a llega e la hanha com Lázaro, estava em quanto dia, wo? Hoeveel dagen 4 had dias, Lazarus hier? ding e tumba. Ok? 4 dagen in het graf. Que men 4 dias estava de condição de sonho, Dus 4 dagen was hij dus in die status van een slaap. of de outra palavra, de condição de morto. Met andere woorden, in de conditie van de dood. Ok, lago nos waka wo, so, awo, nós também estudia, awe meinta, awe merdia. Nou, we gaan op deze middag gaan we dus samen bestuderen. Pues nós também com contexto de Lázaro aqui. Want we gaan dus nu het verhaal, dus de status, conditie van E nós Lazarus nemen. E nós também saca verdade não para nos tempo e para nos mês. En we gaan dus waarheden uithalen voor onze tijd en voor onszelf. Já você de campanha, mas touch ângulo de mensagem. Dus tijdens de campagne heb ik een heel klein punt benoemd over deze boodschap. Pero dia 7 de outubro, Deus se dá outro ângulo de mesmo mensagem. Maar op 7 oktober heeft God me weer een andere kijkwijze gegeven over dezelfde boodschap. De como ele diz aqui? Pastor Matiene wil bisa não, pero Matinde acaba na me acaba aqui com bem. Ik zeg alleen dit. Sommige mensen kunnen zeggen, nee, ik weet wat gaat komen. Ik weet het al. Matinde acaba de campagne. Ik heb het al gehoord tijdens de campagne. Pelagan bisa vente menkono. Maar laat me je alvast zeggen, het is niet hetzelfde. Que men stay tuned. Dus blijf opletten. Oké, laat me bisa aqui de antemano. Ik zal dit van tevoren zeggen. Oké, laten we versículo 34 tot 37. Laten we vers 34 tot en met 37 nemen. En het zegt. Onda vosso aponie, nanga bise Senhor bem mira, Jesus a llora, e pensei o Deus na tava de bisa mira com e tava de estime, mas algum dia nanga bisa e homem aqui a abrir o de esnanco tava de cego, não porá se também que o homem aqui não amuri, en de outra palavra, Jesus não porá sanar. Maar met andere woorden kon Jezus hem niet genezen. Maar eigenlijk Jesus não tem todo poder. Dus dan denken ze dat Jezus niet alle macht heeft. Mas não que me aqui se seu poder chega seu limite. Ze dachten nee, nu is zijn kracht echt tot een limiet gekomen. E por ganha com cego. Hij kon misschien een blinde genezen. E não dito que o dança de Belzebub wil assim. En ze zeiden toen ook dat hij het met behulp van Belzebul heeft gedaan. Maar aqui sim nós tinha suas ding. Dus nu hebben we wel de Jezus erbij. So aqui seu poder acaba. Want hier is zijn kracht op. Ok, pero, não olvidar, Jesus também lante foi Kiko voor die sonho. Maar bedenk goed, van Jezus gaat hem wakker maken vanuit zijn slaap. Nou, me gosto de coisa poner sonho. Ik hou ervan hoe hij het zegt, slaap. Mas o sonho vou saco de um delante. Want als iemand slaapt, kan je die door elkaar schudden en wakker maken. Wat morto of de morto, já vou saco de esperança. Als je hoort over de dood, dan weet je al dat er geen hoop meer is. Pero sonho sim você aquele de delante fugir. Maar als iemand slaapt, weet je dat die persoon zal opstaan. Que men para Jesus. Dus voor Jezus morto de diz sonho. Is de dood alleen maar een slaap. É coisa nhanha Jesus. Dat is dus niks voor Jezus. Agora, banco meu in Revelação 3, versículo 1 tegen 3. Dus gaan we nu met me mee in Openbaring 3, vers 1 tot en met 3. Oké, vamos lá com Jesus a chama a igreja de Sardis. Laten we gaan kijken hoe Jezus dus de kerk van Sardis noemde. In que condição a igreja de Sardis estava data? In wat voor conditie was de gemeente van Sardis? E que nós passamos hoje? En wat we daaruit kunnen halen. Nós tinha Revelação 3, versículo 1 tegen 3. Hebben we net Openbaring 3, vers 1 tot en met 3. E revisa. Escreve na igreja de Sardis. E que tinha 7 espíritos na de Deus e 7 estrelas na da bisa. Me conhece bo obra não, kubo tem em nome de Kiko. En wat voor naam?
vivo, pero ¿qué está en realidad? Wat is het eigenlijk in werkelijkheid? Morto, que mijn iglesia dood. tiene nombre de vivo, pero Dus- eigenlijk is het morto. Dus deze kerk heeft de naam van een levende kerk, maar eigenlijk is die dood. Que en de otra palabra, iglesia aquí está no sueño. Dus met andere woorden is deze kerk dus in slaap. Pero si está no sueño, Maar als hij dus aan het slapen is, ¿quién tengo lanteve sueño? wie moet hem dan wakker maken? A Jesús que lanteve sueño. Maar Jezus wil dat hij wakker wordt, Pero tengo reconocer si que está no sueño. maar hij moet wel erkennen dat hij aan het slapen Que is. me en nombre die te vivo eigenlijk not te klopt. Dus eigenlijk de naam van een levend zijn hebben, klopt eigenlijk niet. Jesús que mostrava un te vivo bota, te morto bota. Jezus wil je eigenlijk laten zien dat je niet levend bent, maar dood bent. Te pensei, ora chega se Jesús nos tengo reconocer nos condição. En daarom wanneer we bij Jezus komen, moeten we onze conditie erkennen. Que me mesmo cosco Jesús que lanta Lázaro for di sonho. Dus net zoals Jezus Lazarus wil wakker maken uit zijn slaap, Assim Jesús que lanta igreja também for di sonho. en zo wil Jezus ook de gemeente vanuit zijn slaap wakker maken. Ok, awo, bota cara aqui com Pablo visa de Romano 3. Kan je nog herinneren wat Paulus zei in Romeinen 13? Dago nos kue quem que ele se Romano 3 Jesum. Wie wil het lezen? Romeinen 13 vers 11. Kiko Paulo, esse na voz alto para tu entender. Lezen met luide stem, zodat iedereen het kan horen. Romano 3 versículo Jesum. Romeinen 13 vers 11. Que de visa? Wat zegt het? Não zie? Sim, 3 Jesum. Ja, 13 11. Aha. Que men aqui com Pablo de a minha igreja balando foi je? Dus wat roept Paulus de kerk om vanuit op te staan? For di Van de sonho. slaap. Que minha igreja den tempo de Pablo também tá na. Dus de kerk in de tijd van Paulus was ook in slaap. De outra palavra está morto. Met andere woorden, hij is dus dood. Dus de meeste worden lantar for di sonho. Hij moet dus gewekt worden uit zijn slaap. O waki ko de bisa nos de review en herald aqui não. Laten we gaan kijken wat wordt gezegd in Review en Herald. É de bisa reavivamento de piedade verdadeiro Het zegt dus dat een opwekking van de werkelijke ziel entre nós tussen ons, está em maior e mais urgente de turnos necessidade não. het opwekkingswerk is een van de belangrijkste werken die we hebben. Agora, é búsqueda de essa aqui. Het zoeken ernaar Lo mês está aqui com nós de dois trabalho. Nos promete trabalho. zou niet onze tweede werk moeten zijn, maar onze prioriteit. Que men reavivamento, Dus opwekking, juist, lançamento back, dus het opstaan, wake-up voor die sonho, het opstaan vanuit de slaap, lançamento voor die morto, het opstaan uit de dood, wat nos maior necessidade. dat is onze belangrijkste taak. Que me inana nos tem começar mi romano. En dus daar moeten wij beginnen, broeders en zusters. Awo, minota bij kweture teksto ng aki, pero Ik zal niet al deze teksten nós nemen, sabe maar, que o Bíblia diz nos ora com gente muri, é para planha, maar we zeggen toch, wat zegt de Bijbel ons? Wanneer iemand dood is, kan die persoon er plannen maken? é para glorificar Deus den graf. Kan hij de Heer verheerlijken in zijn graf? Em boa nada, toch? Hij kan niks doen, toch? Bíblia diz nos morto não sabe de nada. De Bijbel zegt ons dat de dood helemaal niks weet. Acaso é por alababo den Seol? Hij kan je dus niet in Welke? Seoul aanbidden. Que me ora que igreja está morto, Dus wanneer de kerk dood is, ora que igreja está no sonho, wanneer de kerk dus slaapt, e não por alaba Deus. kunnen ze dus God niet aanbidden. E não sabe de nada. Hij weet dus van niks. Ah, costa passa rondoide e não sabe, e não está aware. Er gebeuren dus dingen om hem heen, hij weet het niet, hij is niet van bewust. De bique está no sonho. Omdat hij dus aan het slapen is. Mire que um dia me tá wak, pouco dia me tá wak, riba Facebook. Een paar dagen geleden zat ik te kijken op Facebook. Na musum gaia pega sonho na luz verde, que me luz vira cora. Dus ze lieten dus zien dus dat iemand dus tijdens het verkeer, het licht werd rood. Ja, dus ora que luz vira cora, ela cai den sonho. Dus toen het licht rood werd, viel hij in slaap. E ne patrago misa pita, pita, pita. En de persoon achter hem begon dus op zijn toeter te drukken. Ah, me da ronca que tu vai. En die man is nog steeds aan het snurken.
Outro auto te pita aí atrás. Andere auto's zijn ook aan het toeteren. Depois uma die ba foi de auto. En toen heeft één besloten om uit te stappen. Na bij bate in glas. En ze gingen dus bij zijn glas kloppen. Ah, maar daarom ga ik En bij. deze man bleef gewoon snurken. We zo die kontin bij oor wat sonho als we ouído te kan je voor. Want waarom? Want soms als je slaapt kan je er zelfs niks meer E horen. vooral oor wat mal cansado. En zeker als je enorm moe bent. Depois na chama police. En dus daarom hebben ze de politie Só die gebeld. policia ama muri. Dus ze dachten misschien is hij dood. Depois tanto que ambulante we sonho. Na een hele gedoe is deze man wakker geworden. Que me babo compreender quão peligroso sonho tá tem hora. Zo zie je dus maar hoe belangrijk onze slaap is. Ideia contexto spiritual. En in het geestelijke context. Inglês na sonho of morto. Dus dan heb je dus een kerk die slaapt of dood is. Não por glorificar Deus. Kan de Heer niet verheerlijken. Tapi se Jesus meester lanta a igreja voor die sonho. En daarom moet Jezus dus de gemeente wakker maken uit de slaap. De condição em Paula beno. In die conditie kan je hem niet aanbidden. Agora nós cuetok mas um texto. Laten we nog één tekst nemen. Eclesiastes 9:10. Eclesiastes. Prediker, ja, is correcto, 9:10. Prediker 19. Nós tinha, sungu tinha pokoe. Voor degene die het heeft, kan het oplezen. Eclesiastes, capítulo 9, versículo 10. Dus Prediker hoofdstuk 9 vers 10. Ok. Assim é que turbo força, a sombra não tem nem atividade, nem planificação, nem sabedoria de Senhor. Caminho da boa trabalho. Maar mire, Zie je het? que men não tem nada de conai idem. Dus daar heb je niks van die dingen. Papa, vou mira com vervelha condição aqui da. Dan zie je dus dat het een hele lastige conditie is. Dat je ons pretende que ding no sonho nos po planja. En soms denken we dat terwijl we dus slapen, dat wij plannen kunnen De maken. no sonho nos po glorificar Deus. Terwijl we aan het slapen zijn, dat we Heer kunnen In verheerlijken. de Bijbel curva shutdown. Dat kan niet, je lichaam heeft het Os opgegeven. spieren in te funcionar. Je spieren functioneren op dat moment niet. Sa ora bolante pas bo rante reka se tu bokonang. Het is pas wanneer je wakker bent, dan kan je weer rekken en strekken. Ah, e ora bota habim bei. Dan word je wakker, dan kom je bij. Dus escolhe Jesus que hace uso igreja. En dat wil Jezus met zijn gemeente doen. A igreja bem bem. Juan 39. Zodat de kerk wakker wordt. Ok, queda bisa Juan 39. Dus Johannes 11, 39. Jesus avisa algo importante. Jezus zei iets heel belangrijks. Pues o promete que por la igreja foi sonho. Want voordat hij de gemeente wakker kan maken uit de slaap, Tem algo que a igreja mesterase. zijn er een aantal dingen die de kerk moet doen. Ok, Jesus 39. Quem pode 11, ser? 39, wie kan het lezen? Quem que ele ser? Is er iemand die het wil lezen? Ja. Ok. Oké. Agora, aqui não se mira condição da igreja. Dus nu zien we hier de conditie van de kerk. Eta role malo cava, você está morto. Het is al aan het stinken, want het is dood. Não tem esperança. Er is geen hoop. Pero Jesus te disse, a mim tem ressurreição e vida. Maar Jezus zegt, ik ben de wederopstanding en het leven. Se você quer de mim, me supla vida back da igreja. Als je in mij gelooft, dan kan ik weer het leven inblazen in de kerk. Pero wat tem condição sim. Maar er is een conditie. Lo que me te vai aceitar, Wat ik ga doen, me te disse você quita e pedra. ik zeg tegen jullie, haal die steen weg. E lo que está impossível agora, En nu wat onmogelijk is, é sei a me te vai aceitar. dat ga ik doen. Je simplesmente que você assim, Dus simpelweg, wat moet je doen? que nós temos romanos, Wat moeten wij doen, broeders en zusters? quita e pedra. Haal de steen weg. Dus normalmente denk ik condition deplorabile, miserabile, Dus vaak in onze wanhopige situatie nós não podemos glorificar Deus. kunnen we dus de Heer niet verheerlijken. Laat ons Revelação 3:16. Laten we naar Openbaring 3:16 gaan. E nós estamos mira aqui que Deus te visa de sua igreja atual. En we gaan dus zeggen wat de Heer zegt over zijn kerk nu in deze tijd. Ok, so hoje nós pensamos Lázaro, coita gewoon conta. Dus vaak horen we over Lazarus, dacht nee, dat is maar een verhaal. Pero tem sua aplicação áue de minha vida. Maar het heeft ook een werkelijkheid in mijn leven vandaag. Ok, Revelação 3:16. Quem pode Dus ser? Hardop. Openbaring 3:16, wie kan het lezen? Assim alto, Mhm. pa sombra bota low, e ni caliente, ni frio, lo me escupivo for de mi boca. Ok. Agora me pergunta na romana, tá? Ora com Deus para ver coi. Dus Onde nu is Lázaro estava data? Nu is mijn vraag aan broeders en zusters. Toen Jezus dit vroeg, waar was Lazarus op dat moment?
Una dada. Waar was hij? Dinge tumba of pa foje tumba. In de graftombe of erbuiten? Una Lazaro dada. Waar was Lazarus? Dinge graf. In de graf. Oké. Dinge tumba. In de tombe. Oké, vale ser 38 de Juan Jesus. We gaan lezen bij vers 38 van Johannes 11. Importante, no se vai conectar e saquinan com o outro. Het is heel belangrijk. We gaan deze dingen dus aan elkaar verbinden. Oké, Jesus 38. Lumana tinha? Dus 11:38. Receba-me 38, 39, 41. Kan iemand het lezen? 38, 39, 41. Bula 40. 40 overslaan. E ora Jesus, profundamente comovido a trove a llegar na tumba, agora sabe que estava com cueva e estava com pedra poni na sua entrada. 39, Jesus avisa, quita a pedra. Marta, Romão moed, Jesus com a mulher, disse, Senhor, já é mestre, está o leca, mole mano cava. A sombra é tem 4 dias morto. 41, então nada quita pedra, e Jesus aí sacara o wak arriba e avisa, Tata, me está agradecido, como atender. Oké, dus Lazaro está onde trove? Dus waar is Lazarus? Dinge tumba. Hij is in de graftombe. Oké, Revelación 3:20. Dus openbaring 3:20. Onde iglesia está e onde Jesus está. Waar is de kerk en waar is Jezus? Van comigo, versículo 20. Que Gaan we mee naar vers 20 van openbaring. Ata, me está parando a porta e está bati. Se gente tende mi voz e abre porta, Oké. me trenta cerca de e lo cena com e evun. Oké, dus onde Jesus está aqui nanan? Dus waar is Jezus op dat moment? Para fora de porta, toch? Hij staat buiten, toch? E onde iglesia está? En waar is de kerk? Para dentro. Die is binnen. Onde Lazaro está? En waar is Lazarus? Para dentro. Binnen. Onde Jesus estava dat hora bij de land de Lazaro? Waar was Jezus toen hij Lazarus ging opwekken? Para fora. Buiten. Que nós temos uma condição similar aqui não, de Dus we verdade? zien hier een gelijke conditie. A igreja morto dessa condição para dentro, Dus de kerk die dood is in zijn conditie daarbinnen. a porta será, De deur is gesloten. a pedra lorá, Dus de steen die daar staat. e Jesus para para fora te bate. En Jezus die buiten staat te kloppen. Lá ons aqui de visa aqui En não. laten we gaan kijken naar wat hier staat. Nós temos rumar que insa lecesse mambasa. We hebben het gehoord hoe onze broeder Argenis het vorige week heeft gelezen. E de contexto é, mas visa Argenis vai copiar meu texto. En in dat kader zei ik tegen broeder Argenis, je hebt mijn tekst gekopieerd. Argenis diz comigo que tranquilo, também um espírito de guia. Maar mijn broeder zei, wees rustig, het is dezelfde geest die leidt. Eu digo nem amen. En ik zei tegen hem, amen. Wakeo, Let nu goed op. mi miracle. Hopi tem assina tanto sushi montona delante de porta de um coração. Ik zie dus dat heel veel mensen heel veel troep hebben voor hun hart. Kuna no por abre a porta de um coração. En daardoor kunnen ze dus de deur van hun hart niet openen. Wakeo, Let nu goed op. algum tem dificuldade entre na mes e na romana paquita. Dus sommigen hebben dus moeite om deze troep weg te halen. Outro não tem kiko, temperamento na malo, Dus anderen hebben andere karaktereigenschappen. egoísmo, Zijn egoïstisch. kudishi. Afgunst. Paquita promeco não por abrir a porta. Dus het zijn allemaal dingen die ze weg moeten halen voordat ze de deur kunnen openen. Outro não deve ser, mi não tem kudishi, mi não tem nada de egoísmo. Pero, que não lora delante na porta de Dus coração. anderen zeggen, ik heb geen egoïsme, ik heb geen afgunst, ik heb geen jaloezie. Maar wat hebben zij dan voor hun deur geplaatst? Não lora é mundo buta delante de porta de coração. Ze hebben dus de wereld voor de deur van hun hart geplaatst. Não bloqueia entrada pessoas por dentro. Ze hebben de ingang geblokkeerd voor Jezus om naar binnen te komen. Tá pensei, hermano vai te visa aqui não. En daarom zegt zuster Ellen White hier, Tur é sociedade meester worden kita. al deze troep moet worden verwijderd. Poni banda. Zet het aan de kant. E ora e não por abrir porta. En op dat moment kunnen ze de deur openen. E do na bombinina e Salvador. En een harte welkom heten aan de Verlosser. Wa Jesus quer alante Lázaro. Jezus wilde Lazarus op doen staan. Pero ela bisa na wa e pedra meeste worden kita. Maar hij zei tegen hun, de steen moet worden verwijderd. Wa Jesus pora comenda angel kita pedra toch? Dus Jezus kon een opdracht geven aan een engel om die steen te Pero verwijderen. ora ko Jesus muri kenga kita pedra. Want toen Jezus was gestorven, wie heeft de steen Então weggehaald? angel kita. Dat was toch een engel? Pero de caso que no. Pasoma Jesus ta kepa e ser humano. Maar in dit geval wilde Jezus dat de mens
junto com ele, samen met hem, por completar a obra. dus deze werk kan volbrengen. Salvação tá ami cubo of ami com Jesus. Dus de redding is ik en Jezus. Abo com Jesus. Jij met Jezus. Te so. Het is niet alleen Jezus. Of abo so. Of alleen jij. Tá a combinação perfeita aqui, também assim salvação possível. Het is deze perfecte combinatie die de redding werkelijkheid Waar maakt. Jesus morreu na cruz, toch? Kijk, Jezus stierf aan het kruis, toch? Ela derrama su sangue. Hij heeft zijn bloed doen vloeien. Ela hace tudo lo qual é possível para ami e abo por salva. Hij heeft alles gedaan wat mogelijk is voor jou en mij om gered te worden. Pero ela dice de Isaías 1:18. Maar hij zei in Jesaja's 1:18. Bem agora e laga-nos razonar junto. Kom en laten we nu samen eten. Que me wak, gewoon razonar e que tata je nan salvento amita de mi chopa gibou. Het is niet zo alleen maar het bespreken met de vader en dat ik hier in de problemen blijf zitten. No, junto com Jesus. We moeten het samen met Jezus doen. E salvação também completar. Dus dan wordt de redding werkelijkheid volbracht. Nan Jesus. Het is ook hun en Jezus. Resurrecção também toma lugar. En dan vindt er dus opwekking, wederopstanding plaats. Waar igreja te quer denso condição, cita é só que bese. Dus de kerk zal in dezelfde conditie blijven als we het op zichzelf willen doen. E te quer denso condição, En het blijft dus ook in die conditie se te quer que Jesus só te bese. als hij ook denkt dat hij het als Jezus alleen moet doen. Que menta junto com Jesus é que também toma lugar. Dus dit moet samen met Jezus plaatsvinden. Oké, waka woki que te bisa ginang. Let nu goed op wat hier wordt gezegd. E te bisa oki precioso e promessa aqui tabata. Oh, hoe waardevol is deze belofte. Maneira ela guarda mostrar na mi den vision. Dus net zoals aan mij dat ik het gezien heb tijdens de visioen, Lo mi drenda cerca de ilo cena kune e kumi. zal ik dus naar binnen gaan en zal ik dus samen met hem eten. Oké? E te bisa o é amor maravilhoso de Deus. Oh, wat een wonderbaarlijke liefde van Jezus. Depois de turnos estado de laudicense, En dan is dus de conditie die we hebben vanuit Laodicea e picanan, en de zonde, e te bisa, zegt hij, bin cerca mi e lo mi bin cerca bo. kom bij mij en ik zal bij jou komen. E lo mi salna turboso apostasia. En ik zal je al je afvalligheden van vergeven. E te bisa algum mi amira, Hetgene wat ik heb gezien, lo volve generosamente back or na mensaje. zal dus weer in hoeveelheid weer komen. Pero otro nan, Maar de andere, lo no laga e mensaje aqui de iglesia de Laodicea, dus zullen dus de boodschap van de gemeente Laodicea, tin su obra den su vida nan. dus het heeft zijn werken in zijn leven. Nan lo queda mesungos. Ze zullen dus dat niet weghalen, waardoor ze hetzelfde blijven. Mescos manen antava da prome. Net zoals ze voorheen waren. E que Deus te vai fazer. En wat gaat God dan doen? Lo scupimi of ami abo iglesia for de su boca. Dan zal hij mij of de gemeente of jou uit zijn mond uitspugen. Pero Maar, es sungu celosamente lo repeti, lo tiene favor de Dios. dus degene die tot bekering komt, Sí, lo tiene favor de Dios. die zal dan het voordeel krijgen van God. Você deve Jesus amor para um caminho de escape para nós. Want Jezus is gestorven zodat hij een reddingsplan kon hebben voor ons. Assina conosco por vence tu temperamento malo. Zodat we al die slechte gewoontes kunnen overwinnen. Cada picar, Elke zonde, cada tentação, dus elke uitdaging. e cabe-nos por cinta na mesa com ele. En zodat we daarna met hem aan tafel kunnen zitten. Que vem wak. Deus que prepara-nos para a vida eterna. Dus God wil ons voorbereiden voor het eeuwig leven. Pero ora nós temos a suciedade diante da porta de nosso coração. Maar wanneer we dus troep hebben voor de deur van ons hart, Com e podrienta te pesena conosco. hoe kan hij naar binnen komen om met ons te eten? Agora se me pondra em mente quem que pessoa cena com ele. Als ik nu aan iemand vraag wie wil dat Jezus met je eet, Rende me assim. dan zegt iedereen ja. De verdade? Pero é suciedade, ela guarda kita. Maar die troep, heb je die verwijderd? Wak, é de bisa que não. Kijk, het zegt hier, Tá privilégio para nós por ter fé e salvação. het is een voorrecht om redding te hebben en geloof. Wa é poder de Deus não a degradar. Dus de kracht van God is niet verminderd. Wa te mesmo Jesus com a ressurreição e vida te ave também. Het is dezelfde Jezus van de opstanding en leven. É de bisa su poder me mira. Ik heb zijn kracht gezien Lota mescos. en die zal hetzelfde zijn. Gratuitamente de uma maneira antes. Dus gratis gegeven zoals in het verleden. Wako. Maar let goed op nu. Ta é igreja de Deus que a perde na fé papiri. Het is dus aan de gemeente die zijn geloof is kwijtgeraakt om het te Na vragen. energia palucha.
Dus hun energie, hun kracht om door te gaan. Maneira Jacob lucha. Net zoals Jacob heeft Ele gestreden. bisa lominola gabo bai Jacob bisa. En net zoals Jacob zei, ik zal je niet loslaten Si bono benishonam. als je me niet zegent. E fe perseverante ta muriendo da bai. Dus deze volhardende geloof sterft af. E lo meste guardo revivade nos corazonan. En Die dit- pueblo de Dios. En dit moet dus opgewekt worden in ons hart, door de kracht van God. Não se mire esse romano. Zien we het wel, broeders en zusters? Não se mira de com a igreja tem este um revivamento. Zien we dus waarom de kerk dus een opwekking nodig heeft? Para nós temos essa realidade, mas nós estamos mortos. We moeten de werkelijkheid uitspreken zoals het is. We zijn dood. Wak, ora nós realizar nossa condição. Wanneer we dus onze conditie erkennen, Então Jesus faz algo para nós. en dan kan Jezus iets voor ons doen. Mas nós estamos com nossa pretender, Terwijl we nog blijven volhouden, visando com nossa Bíblia na igreja de Sardis. we zeggen net zoals de gemeente van Sardis dat wij levend zijn. Jesus die bosan da Bíblia, Dan zegt Jezus, jullie zeggen dat jullie levend zijn, pero bosan da morto. maar jullie zijn dood. Wak versículo 40 de Juan Jesus. Dus laten we gaan kijken naar Johannes 11 vers 40. Ok, wak eu rapidamente, de bisa. Laten we snel gaan kijken. Jesus avise, mi no avisavo si vo quere, lobo mira e gloria de Dios. Ik heb je toch gezegd, als je gelooft zal je de heerlijkheid van God zien. Que men Dios por resucitar su iglesia, não é verdade? Dus God kan zijn kerk doen weder opwekken. Wak rapidamente. Maar kijk nu snel. Wat corre e discípulo ding hofi de Getsemane. Weten jullie nog de discipelen in het hof van Gethsemane? Quanto bia Jesus bij bing hayen aan sonho? Hoe vaak ging Jezus weg en kwam terug terwijl ze aan het slapen Quanto waren? bia? Hoe vaak? 3 bia. 3 keer. Que men den kikela hayen aan? Dus in wat voor toestand waren ze? Kabisha na sonho. Ze waren in Dutten aan het slapen. Wak de visa. Let goed op wat hier staat. Pabai que para quieto quanto be sonho te bindilante de escritura. Heb je wel eens opgelet hoe vaak de slaap terugkomt in het woord? Ok, wak de visa. Let goed op wat het zegt. Den e temeroso, of den e ora temeroso de Cristo. Su prueba, su naturaleza humana estava te pedir simpatia de seus discípulos. Dus tijdens de zware uren van Jezus, vanuit het vlees, vroeg hij de sympathie van de discipelen. Wa ete tem mester den su naturaleza humano algo imuende para carga com ele. Dus in zijn menselijke natuur had hij de steun van de mensen nodig. En tu debes que nang e segundo via di dos via que la bai e la lanta for di ribatera. En de tweede keer is dat hij weer wegging van de aarde. E a bai cerca su discípula lá in andrumi. En hij kwam dus bij zijn discipelen en hij kwam daar en ze waren aan het slapen. E debes que não tava um sonho profundo ainda. Het was nog geen diepe slaap. Não tava de transi sonho. Ze waren dus in een soort trance van de slaap. Não tava de sentido liviano de Cristo sua angústia e sofrimento. Ze hadden dus een licht besef van de angst van Jezus. Também com a igreja awe. Dus net zoals de kerk van vandaag. Bom de cai na Israel, não sei que tu vai rusten, tu kot oké. Maar zo hier nem cai se ganos. Dus de bom is in Israël gevallen. We zijn nog steeds rustig en kalm, want het is niet hier gevallen. Guerra na Oekraïne, ai nós tá rusten, den confusão, mas e guerra não tá se ganos. Dus de oorlog in Oekraïne, ja, dat is nog steeds gewoon daar en niet hier. Dus wij zitten nog steeds in onze comfortzone. Tanto que não tá se caminho, me tenho preocupar. Dus zolang het niet hier bij mij is, hoef ik me geen zorgen te maken. Pero tem dicho da visa. Maar er is een gezegde die zegt, Mientras e casa de mi vizinha tá na candela. dus terwijl het huis van mijn buren Que in me brand traz staat, de mim? Começa a mover, pessoal, de com e candela tá pega de mim também. dan moet ik dus alvast beginnen om mijn eigen huis nat te maken. Want het vuur van de Oké. buren zal mij ook verbranden. Dus door com anda na sonho, Dus omdat ze aan het slapen zijn, na não apaga tino ribe angústia de Cristo. hebben ze dus niet gelet op de angst van Jezus. Então você quer De bezorgdheid van Jezus. Você quer de Jesus? En weet je wat heerlijk is van Jezus? Jesus tem paciência imenso que ser humano. Como Dus Jezus heeft een enorme geduld met ons mensen. Jesus é bem baigribanan. En Jezus ging zich overbuigen over hun. Ela acercaram com sentimento de mescla com amor e piedade. Hij benaderde hun met bezorgdheid en liefde. Pero wake saki. Maar let nu goed op. Den e discípulan. Dus in de discipelen, Kutava da dormir. die aan het slapen waren, Kiko Cristo mira. wat zag Christus? Ela mira representação, hermano, aí de visa. Dus zus Ellen White zegt, hij zag dus een vertegenwoordiging De igreja kuta. van een kerk Dormir. die aan het slapen is. Mientras kunang meester tá vigilando. Terwijl ze dus waakzaam behoren te zijn. Nada na sonho. Maar ze zijn aan het slapen. Você mira quanto coisa Deus está mostrando, não sabe mesmo. Zien we dus hoeveel dingen God ons vandaag laat zien? Tudo coisa Deus está mostrando, é tempo está chegando, é tempo está chegando.
pero mi iglesia ainda está dormir. Dus alles wat God laat zien wijst erop dat de tijd nadert, maar zijn gemeente is nog steeds aan het slapen. Correcto. Ok? Dus a iglesia está dormir. Então, bisavo, den e discípula aqui, maneira se cuevo, mas cuem tiki ma grande, para o polecena leata grande. Ik heb het wat groter gemaakt, zodat ik het in grote letters kan lezen. Ja, vou mira estado de iglesia de Deus. Zodat je er kan kijken wat de conditie is van de gemeente van God. Pensei, wakker mano vai te bisa. Dus let goed op wat zuster Ellen White zegt. E te bisa, esaki seguro misa. Dus dit weet ik zeker. Que nos iglesia não está morrendo. Dat onze kerken aan het sterven zijn. Por falta de ensinança de tópico de justificação para meio de fé em Cristo. Door gebrek aan kennis over de onderwerp rechtvaardiging door Christus. E outra verdade não que cai hoje. En andere waarheden die ook daaronder vallen. Ok. Dus a igreja de condição Dus de gemeente morrendo. in een stervende conditie. Irmão, eu acredito mensagem clave para a igreja de Deus tem mensagem de justificação meio fé. Als er dus één boodschap is die heel duidelijk is en goed voor de gemeente, is dat dus de rechtvaardiging door geloof. E não é começar. En daar begint het. Die mensagem é para diante. Tour sobrate bem conectado. Vanaf die boodschap en naar voren worden dus alle andere boodschappen ook verbonden. Ok, agora. Het tempo acaba. Nou, de tijd is aangebroken. Van door die 2 horas de bate. Het is bijna 2 uur. Jesus, ei. Wat compreender, mannen. Wat dank je Deus, den cielo nos vai ter eternidade. Nou, godzijdank hebben we in de hemel alle eeuwigheid. We hoeven niet meer naar de tijd te kijken, we hoeven niet te stoppen. Ik hoef dat niet eens te vragen. Dus laten we nu gaan eindigen bij Ezekiel. Ezekiel quanto 37. Dus Ezekiel 37. Oké, banco mi turende. Ga iedereen met me mee. Dus hoe is de tijd zo snel vooruit gegaan, voorbij gegaan? Heel erg snel met de tijd. Oké, 37. 37. Ik begrijp dit echt niet. Ik denk dat de tijd dit expres doet. Is je niet opgevallen? Altijd als ik moet preken gaat de tijd snel. Echt oké, 37. Hoofdstuk 37. Ik ga het citeren en ik zal een stuk overslaan zodat we gewoon kunnen beëindigen. Zodat we tot het einde kunnen komen. Wat liet God zien aan de profeet Ezekiel? Rapidamente, e man di Senhor estava arriba mi, ele ba mi pa fo den spiritu di Senhor. E a poneme die dinge vaie e vaie que estava ta yendi wesu. Então ela se me passa rondi mei dinang e ata tava ti masha hopi mes a bona suela dinge vaie e mira nan tava ta tour seco. Ze waren allemaal verdord. Ela puntrami, judi hende e wesu nan aki por viva. Que met outra palavra, wesu significa yori morto, toch? Met andere woorden, dus de botten betekenen dan dood, toch? Zodat in wesu not esperança para ser humano. Als er dus botten zijn, dan is er dus geen hoop voor de mens. Pero pergunta ta e por viva Ezekiel? Maar de vraag was, kan die dan leven, Ezekiel? Você quer me possa sei? Denk je dat ik dat kan doen? Ele disse solamente profetizar. Hij zegt alleen profeteer. Over, versículo 4, over die wesu nan aki bisanang. O wesu seco tiende a palavra do Senhor. Também de outra palavra, se a igreja de maneira wesu seco ave. Dus met andere woorden, wanneer de gemeente nu zo verdord is als beenderen, Coisa Deus te visa nos. Dan zegt God één ding tegen ons. Profetiza a trove. Ga nog een keer profeteren. Mostra nan condição. Laat hun conditie zien. E mostra nan ko ami por lanta nan foje En estado. vertel hun dat ik hun vanuit die status die conditie kan opwekken. Oké, laat me Jesus rapidamente e ter 4 para nós por. Oké. Ik ga nu van vers 11 tot 14 zodat we verder kunnen gaan. Judi hende e wesu nan akita hinter kinanta. Hinter e cas di Israel. Vamos a ver para o povo de Deus. Dus hij heeft het over het volk van God. Mira nan de bisa, nos wesu nan a seca e nos esperança a perecer. Nos está completamente destruído. Pensei, profetizai visa nan assim o Senhor Deus te visa, mira,
Lo mi habri vosso graflang y así vosso sali for di vosso graflang. Bawake o, mi pueblo. Y lo mi iba vosso na etera de Israel. E ora e vosso lo saco amita Señor. E ora e lo mi habri vosso kiko graflang y hace vosso sali for di vosso graflang mi pueblo. Y lo mi pone mi espíritu en vosso y vosso lo hanya vida y lo mi establece vosso na vosso terra e ora e vosso lo saco amita Señor a mi Señor a papia y hace saque Señor te declara. Amen. Okay. Next time ik weer terug zitten. De volgende keer zal ik verder gaan met de volgende citaten. E punto tami romano. Het punt is, mijn broeders en zusters. Jesus avisa Marta, Dus Jezus zei tegen Martha, ma bing palanta Lazaro foi ik sonho. ben gekomen om Lazarus op te doen staan vanuit de slaap. Marta contestou, Senhor, me sa curibe último dia lo elanta. Martha zei, ik weet het dat hij op de laatste dag zal opstaan. Jesus di wa bono a compreender mi sa Marta. En toen zei Jezus tegen Martha, je hebt me niet goed begrepen. Verdad, ribe último dia gente lo elanta. Op de laatste dag zullen de mensen zeker opstaan. Pero bono ta compreender que ta ami que ta resurrección y vida ta parabo dilante. Maar je begrijpt dus niet dat ik die de opstand, wederopstanding en Que het me leven voor je staat. aqui mi no te be guarda tena último. Dus ik ga niet wachten tot aan het einde. Ta awaki mi que resucita Lazaro. Ik wil Lazarus nu uit de dood doen opstaan. Miro mang nota ora que marca de bestia sali. Het is dus niet wanneer het teken van de beest komt, Eure iglesia te bailando foi sonho. dat de kerk dan op zal staan van de slaap. E cosco Dios que hasita awe. Hetgene wat God wil doen is vandaag. Ta Jesus ta para awe aqui nanan. Jezus staat hier vandaag. Su presencia me ovisa. Zijn aanwezigheid, beter gezegd. E invitação na ami e abota boque pa milantabo foi sonho awe. En de uitnodiging naar jou en naar mij is, wil Zo, je dat ik je Mayang- vandaag doe opstaan? Mayambo no sa. Want van morgen weet je niet. Ora que bom cai mayambo polante foi sonho, wat morto caba Wanneer die to. bom morgen neervalt, dan kan je toch niks meer doen, dan ben je al dood. Awe, Senhor de visa mita resurrecção e vida. Dus vandaag zegt de Heer, ik ben de opstanding en het leven. E sungo quere de mi. Degene die in mij gelooft, Lo viva mas que cue muri. zal leven ondanks dat ze doodgaan. Então Jesus apundra Marta o. En Jezus vroeg toen aan Martha, Bota quere esaki. geloof je dit? Mi romano non sta quere esaki. Geloven wij dit? Non sta quere Jesus fosse awe. Geloven wij dat Jezus dat vandaag kan doen? E pensei awe. En daarom vandaag, Se nós tin set awe de Jesus. als wij vandaag dorst hebben naar Jezus, Dan tem que praising de preparar, nós também canta. terwijl het Oké. praise-team zich voorbereidt, dan gaan we een lied zingen. E praising começa a stellen op. Wanneer de praise-team zich begint op te stellen, We somba awe Deus que assim algo de generação aqui. want God wil vandaag iets doen voor deze generatie. Nós também canta awe, nós sta quere que Deus por lanta nós for de morto. We gaan zingen, want we geloven dat God ons kan doen opstaan vanuit de slaap. Coisa de pedir você. Eén ding vraagt hij van jou. Que de pediu? Wat vraagt hij van jou? Quita e piedra. Haal de steen weg. E pergunta a vida, quanta e piedra que tem lora dilante porta de nosso coração? En de vraag is nu vandaag, welke steen heb je dus voor je de deur van je hart gerold? We zeggen, ah, nós também canta cantica 572. Debutário was screen kava Roman Shereska. Dus vandaag gaan we het lied zingen 572. We so ah, nós que duna e milhona e maestro. Want we willen het allerbeste geven aan onze meester. Ja, eta batiendo kava. Hij is al de strijd aan het voeren. Ta amitingo habri pedrenta. Hij is al aan het kloppen. Ik hoef alleen maar open te maken zodat hij naar binnen kan komen. We zeggen que evita unitur mientras que nós também canta. Dus daarom wil ik iedereen uitnodigen terwijl we gaan zingen. Para nós volanta para e canta junto e cantica aqui. Zodat we eens kunnen opstaan en samen dit lied kunnen zingen. Para nós poduna e milho na e maestro. Zodat we het allerbeste aan de meester kunnen geven. Ta e merece em nos coração. Hij verdient ons gehele hart. Te merece turcos. Hij verdient alles. Ela morreu para nós. Hij is voor ons Ela entregar gestorven. sua vida. Hij heeft zijn leven Eta gegeven. parar na porta de nos coração Hij e staat bij de tabati. deur van onze hart te kloppen. Você ah, we pergunta ta. En daarom is vandaag de vraag, Porque duna e milho na e maestro. wil je het allerbeste aan de meester geven? Praise team. Praise-team. Então nós começa a cantar. Laten we beginnen met zingen. E tu rende join cante cantica. En iedereen zingt ook mee. Ok, nós vamos piano tanting. We
We wachten eventjes op de pianist. Zie je? Ja, ik ga het zo gaan. Ok, dan tengo nós guardando. Terwijl we aan het wachten zijn, Avemeinta, merdia. is de vraag op deze middag: Quando di nós deseja uma oração especial, você timbe, opibia, é fácil para você quitar pedra. hoeveel van ons willen een speciaal gebed? Want soms is het heel makkelijk om te zeggen: haal de steen maar weg. Pero timbe, é duro para lore quitar, você tem opi ainang. Maar soms is het heel erg zwaar en moeilijk om het weg te halen, omdat het al Ela queda jaren pegar ligt. Het zit vast. E tinha uma vez disse, Senhor, ajuda-me, lore pedra. En soms zeggen dan: Jezus, help me om deze steen weg te rollen. É pisar, Het is zwaar. me sono por. Ik kan het niet alleen. Quanto de nós awe, nós beresa, dan tem preciso de preparar. Hoeveel van ons denken zo? We gaan bidden. Romang awe que bisa resa para mim. Is er iemand vandaag die zegt: bid voor mij? Ik Ik steek ook mijn hand om in de lucht, want ik heb Jezus ook nodig. Lore pedra para mim. Alsjeblieft, help me om die steen weg te rollen. Ok, dan se beresa. Laten we bidden. Dada de amor, Onze liefdevolle Vader, awe merdia, Senhor. op deze middag, Heer, Tu lo qual que eu apresentado, Tata. al hetgeen wat vandaag is gepresenteerd, Heer, Para nós compreender nossa condição. zodat wij onze conditie kunnen begrijpen. Nossa mira, Senhor, que nós pretender e vivo. Heer, we hebben gezien dus dat wij volhouden dat we levend zijn, Pero nós realizar awe que nós morto. maar we beseffen vandaag dat we dood zijn. Pero Senhor, é condição para awe não te importa. Maar Heer, de conditie van ons is voor u niet van belang. Lo que te importa, lo que nós está hasi, cubo chamada. Hetgene wat voor u belangrijk is, wat wij met uw oproep doen. Você já condição de sinicava. Dus onze conditie is al zo. E awe bote chama nós para quitar pedra. En vandaag roept u ons op om de steen weg te Pero halen. Senhor, nós temos problema chiqui. Maar we hebben een klein probleem. É pedra tá muito pisado. De steen is veel te zwaar. E nós quer para ajuda nós também para lore pedra quitar. We willen u ook vragen om ons te helpen om deze steen weg te rollen. Senhor, va mira tu man nan tu coração nan qua deseja assim. O Heer, u hebt al de handen gezien, de harten die dit wensen. Tu qua deseja para Senhor, para ajuda nós quitar pedra. Allemaal die daarnaar verlangen voor uw hulp hun te helpen bij het weghalen van de steen. Senhor, ajuda nós quitar pedra. O Heer, help ons om deze steen weg te halen. Passina e abo podrienta passena conosco. Zodat u naar binnen kunt komen om met ons te eten. E nós cubo. En wij met u. Senhor, prepara-nos para a vida eterna. Heere, bereid ons voor het eeuwig leven. Lanta-nos voor die sonho. Doe ons opstaan uit de dood, uit de E com a slaap. igreja aqui, e tua igreja na representar. En deze kerk en alle andere gemeentes, Heer, Com a bem aqui ave merdia. die hier vandaag aanwezig zijn, Heer. Ajuda-nos lanto, tata. Help ons allemaal opstaan. Para a woord salvação de mais cerca. Want nu is de redding nog dichterbij Com o tempo que nós queremos. dan de tijd dat we hadden gedacht. Tá nos pedimento em nome de Cristo Dit Jesus. vragen wij in de naam van uw Zoon Jezus Christus. Amém. Amen. Lá nós canta. Amém. Dune melhor Laten we bidden. na e maestro. Cantica 557. 57. 72. Het lied 572. Correto. Dona é meu ordem, maestro. Ok. Nós alçamos voz não junto. E para nós canta junto com o preestim. We gaan onze stemmen verheffen, zodat we luid kunnen zingen samen met de preisteam. Dune milione maestro, dune bomes juventud, dune ba alma e bo força e batalha pa verdade. Cristo aduna exemplo, o ben valente e tabata, dune sempre devotion, dune mio cuboti, dune milione maestro.
semper pa verdad. Dune mione maestro, dune vomes corazón, dune promebo sibishi, consagra tu lo demás. Duna inabolota duna, Dios umesiu aduna. Ansioso eta pasivo, dune mio cuboti, dune mione maestro, dune vomis voluntad. Ku arma ng pabo bringa semper pa verdad. Dune mione maestro, nada por paga su amor. Gloria ng el abandona, Él la entrega para nosotros. Fortifica, salvanos, dune entera alabanza, dune me ocuboti, dune mi ocuboti, dune mione maestro, dune vomes voluntad. Ku arma ng pabo bringa semper pa verdad. Amen. Amen. Como eindliedje, Dus komen we laatste cantica. nos ding ave cantica 182. Hebben we het lied, Of, ahora nos llega Shelu, sí, 633. hebben we het lied 633. Ok. Estuve canta. Gaan we nog een keer zingen? 633. 633. Nos estoy guardando el pianista. Oké. We wachten even op de pianist. Canta de amor de Cristo, de su gracia y bondad. Nos lo en lugar del cielo, gloria para eternidad. Ora nos tan a cielo, paz y gozo eterno nos lo di, nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Aquí no está peregrino, nubias juntas trovanos, mas del cielo tú lo cambia, no te sombra cerca Dios. Ora nos tan al cielo, paz y gozo eterno nos lo Jesús y haya bendición sin fin. Fiel de Cristo nos lo sigue, nos lo sirve con amor.
Ora nos lo mira Cristo, recompensati sicuro. Ora nos sta na cielo, passi gozo eterno nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Pa' delante de lucha para firme paz, Señor, den esta tradición, nos lo viva con nos rey. Ora nos sta na cielo, paz y gozo eterno nos lo di, nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Amén. Amém. Passa um feliz dia, Verda. Ruder, bendición. Hallo meisje. Bendición, sorry. Bendición. Sí, stop in hoor. Bendición. Hey, alles goed? Ruder, bendición. Sí, paré nomás. Stop in hoor. Doei, zie. Ga je toch dat handje geven? Cora is